Leuk dat jullie kijken naar deze video waarin we het gaan hebben over het WK 2010 en dan met name over het Nederlands elftal. En dat doen we aan de hand van een interview dat ik samen met Peter Wekker heb gehad voor deze VE Pro special met Bert van Marwijk. Nou, dat was bij hem thuis in Meersen op de bank en we hebben een gesprek gehad eigenlijk over hoe neem je nou eigenlijk een nationaal team over als jij bondscoach wordt? Waar denk je dan eigenlijk over na en hoe bouw je dan toe naar een WK-finale en alles wat daartussenin zit? Nou, dat lijkt een simpele vraag, maar dat blijkt toch wel een complex proces te zijn wat daar achter zit. Zo complex dat we 5-6 uur lang met Bert van Marwijk op de bank zaten in Meersen om met hem te praten over dit proces. En dat we eigenlijk na 6 uur nog steeds niet uitgepraat waren over alle details die komen kijken bij het voorbereiden van een team als een Nederlands elftal op een eindtoernooi. En uiteindelijk het voorbereiden richting een finale die Nederland zelf dat toernooi uiteindelijk haalde. De laatste finale die Nederland zelf heeft gehaald op een groot eindtoernooi, in ieder geval als je het over de mannen hebt. En in deze video ga ik een beetje proberen het samen te vatten waar we het in dat lange gesprek over gehad hebben. En wat aspecten zijn waarvan Bert van Marwijk zegt, dit was nou belangrijk om dit Oranje voor te bereiden uiteindelijk op dat toernooi. En uiteindelijk een team te smeden dat in staat was om eigenlijk iedereen te verslaan. En als die teen van Iker Casillas in die finale niet in de weg had gezeten, had dat misschien wel de wereldtitel opgeleverd. Dus wat dat betreft een super interessant inzicht in hoe bouw je nou uiteindelijk een succesvol team en wat voor elementen komen daarbij aan bod. En wil je nou eigenlijk dat hele verhaal lezen met Bert van Marwijk? Dan kun je natuurlijk altijd deze VE Pro special kopen in de winkel of op onze webshop op VE.nl. Maar je kunt ook meedoen aan de prijsvraag. En die prijsvraag is gekoppeld aan een anekdote die Bert van Marwijk vertelde in het interview dat wij met hem hadden. En dat ging over een linksback van het Russische elftal. Nederland speelde in 2008 de kwartfinale van het EK, nadat die groepsfase fantastisch was gegaan met Marco van Basten als bondscoach. Enorme overwinningen op Italië, op Frankrijk, daarna met de B-team Roemenië van de mat getikt. En toen kwam Rusland, Guus Hiddink trainer. En Nederland kreeg in die wedstrijd geen enkele controle op de linkerflank voor Rusland. Nou, wie daar links voorin stond bij Rusland, dat zullen veel mensen nog wel weten. André Arshavin, toch een beetje de ster van die Russische ploeg. Maar daarachter stond de linksback. Ja, die bleef maar opkomen en die bleef maar voor problemen zorgen bij Nederland zelf. Dan eigenlijk had Oranje eigenlijk geen moment een antwoord op hoe ze die linksback konden bestrijden. Nou, die linksback die 18 longen leek te hebben, die heeft uiteindelijk ook nog bijvoorbeeld voor Chelsea gespeeld. Heeft lang in zijn carrière ook voor CSKA Moskou gespeeld. En de vraag is, wie was deze linksback? En als jij dat nou weet, dan maak je kans op deze Pro Special. Dus laat je antwoord weten op wie deze Russische linksback was, waarop Oranje in 2008 geen enkele controle kreeg, maar waar uiteindelijk Bert van Marwijk tijdens zijn eerste wedstrijd bij de Nederlandse elftal op een gegeven moment wel controle over kreeg door tactisch het een en ander te wijzigen. Dus weet je het antwoord op deze vraag? Laat het dan vooral weten hieronder in de comments. Nou, hoe kom je uiteindelijk met het team richting de finale van de WK? Toch wel, denk ik, de droom van iedere speler en van iedere trainer. Nou, die vraag die stond eigenlijk centraal in het gesprek dat wij hadden met Bert van Marwijk. Waar op een gegeven moment zijn schoonzoon Mark van Bommel ook nog bij aanschoof. Dat is trouwens een belangrijk element nog in dat team uiteindelijk. Dat Mark van Bommel terugkeerde en dat die uiteindelijk een basisplek kreeg. Maar daarover later meer. Maar eigenlijk het eerste element waarvan Bert van Marwijk zei, dat was nou ontzettend belangrijk in wat we deden, was dat hij zei, ik leg de lat hoog. Dus ik ga niet naar Zuid-Afrika om de halve finale te halen. Ik ga niet naar Zuid-Afrika om leuk voetbal te spelen. Nee, we gaan naar Zuid-Afrika. We hebben het één doel en dat is wereldkampioen worden. En waarom dacht hij nou dat het Nederlands elftal wereldkampioen kon worden? Dat had alles te maken met dat hij zei, op een goede dag kan het Nederlands elftal altijd iedereen verslaan. Dat hebben we in onze historie bewezen, dat wij die unieke kwaliteiten hebben om eigenlijk iedereen te kunnen verslaan. En het probleem van de Nederlandse elftal is dat we niet iedere wedstrijd altijd dat hoge niveau halen, waardoor op een gegeven moment de Nederlandse elftal vaak in een eindtoernooi uitgeschakeld wordt. En hij zei, de enige manier om uiteindelijk dit te bereiken is om die hele spelersgroep daarin te laten geloven en een bepaalde onverstoorbaarheid te krijgen, waardoor ze ook in de wedstrijden waar er wat minder op het spel stond, dat ze dan ook in staat waren om het hoge niveau te halen dat de Nederlandse elftal moet halen. Nou, dat is meer een mindset ding wat hij erin probeerde te krijgen. En het tweede probleem waar hij eigenlijk tegenaan liep bij de Nederlandse elftal, los van die mindset die hij moest proberen te veranderen, was de verdediging.
Je moet je een beetje indenken dat in die tijd dat de verdediging echt wel een groot probleem was bij Oranje. Dat had alles te maken in eerste instantie al met de doelman. Dus daar kwam uiteindelijk maar Ter Stekelenburg terecht. Maar toen Van Marwijk het overnam, was Edwin van der Sar nog de keeper van de Nederlandse elftal. Nou, Edwin van der Sar stopte op een gegeven moment na het EK 2008 bij Nederlandse elftal. Op een gegeven moment had Nederland zo weinig keepers dat Edwin van der Sar zelfs nog terug moest komen voor bepaalde interlands. Omdat ja, anders Van Marwijk gewoon niet meer wist wie hij op doel moest zetten. Want er was niet heel veel achter van der Sar op dat moment als optie sterker. Maar Ter Stekelenburg, nou, die gaf je op een gegeven moment het vertrouwen. En hij dacht, nou, die heeft de kwaliteiten om mijn keeper te zijn. Maar Stekelenburg, die kwam bij Ajax op de bank te zitten. Kenneth Vermeer kwam daar op doel te staan. En op een gegeven moment heeft hij bij Oranje gewoon de keuze gemaakt om de reservekeeper van Ajax, maar Ter Stekelenburg, ja, om die onder de lat te zetten. Nou, uiteindelijk kwam bij Ajax Stekelenburg ook weer onder de lat. En die keepte uiteindelijk een fantastisch toernooi. Maar dat was best wel een lange zoektocht. En eigenlijk op rechtsback hetzelfde verhaal. Ja, dat was niet echt een echte rechtsback bij de Nederlandse elftal. Tijdens dat EK 2008 speelde Galit Boulerous daar. Nou, Galit Boulerous is een fantastische verdediger, maar hij is aan de bal niet zo geweldig. Dus ook daar heeft Van Marwijk lang gezocht. En uiteindelijk heeft hij zijn optie gevonden met toen nog hele jonge Gregory van der Wiel als opkomende rechtsback. Nou, centraal achterin vond hij een fantastisch duo met John Heitinga en Joris Matthijssen. Die ja, op zich als verdedigers prima kunnen functioneren, maar alleen maar als ja, voor hen de ruimtes klein worden gehouden, waardoor ze ja, hun mindere kwaliteiten, dus dat is met name snelheid en verdedigen met veel ruimte in de rug, dat dat ja, wat minder aan bod kwam. En eigenlijk geldt hetzelfde voor de linksback. Giovanni van Bronckhorst was toen een jaar of 5, 36 uiteindelijk op dat eindtoernooi. Maar ook zijn laatste wedstrijden als prof speelde bij Feyenoord dat seizoen eigenlijk op het middenveld. Maar Van Marwijk wist, met mijn speelwijze kan ik hem blijven gebruiken als linksback. Maar deze ja, vier verdedigers, eigenlijk de keeper erachter, die waren niet van internationale topkwaliteit. En dus ja, moest Van Marwijk een list verzinnen. En die list bestond uit zijn schoonzoon Mark van Bommel. Die was eigenlijk onder ja, Van Basten een beetje weggewerkt uit het Nederlands elftal. Maar ja, Van Marwijk wist, als ik uiteindelijk deze verdediging wil beschermen, dan heb ik eigenlijk een blok van twee daarvoor nodig die in staat zijn om eigenlijk die vier verdedigers te helpen en die uit de problemen te houden. Twee spelers die eigenlijk ja, continu de balans bewaken. Controleurs. In die periode zei Jan Mulder vaak op televisie, je hebt niet twee spelers nodig met controleurspetten. Maar Van Marwijk dacht, ik heb wel twee spelers nodig met controleurspetten. Want anders kan ik die vier verdedigers en die keeper die niet van internationale topkwaliteit zijn, die kan ik dan niet beschermen. Dus we moeten in wat kleinere ruimtes gaan verdedigen. En uiteindelijk ook ja, de ruimte gaan verdedigen in plaats van ja, man tegen man te spelen. Want hij wist ook met deze spelers, als ik dan één op één ga spelen achterin, zijn ze allemaal niet in staat om een topaanvaller één op één af te stoppen. Dus ze moeten echt als team leren verdedigen. Nou, later heeft hij daar van alles nog afgekeken van Atletico Madrid, hoe die dat als team deden. Maar eigenlijk zei hij, nou, wij deden dat onbewust al een beetje bij de Nederlandse elftal om echt vanuit die zone te verdedigen en de paaslijnen eruit te halen in plaats van nou, achter de man aan te lopen. En zo viel nou in ieder geval achterin al een beetje die puzzel in elkaar met dat blok van zes dat in ieder geval in staat was om ja, elkaar te helpen en complementair aan elkaar te zijn. En dat is een van de dingen die Van Marwijk eigenlijk continu benoemde in het gesprek dat wij met hem hadden. Het erkennen en respecteren van elkaars kwaliteiten, maar ook elkaars tekortkomingen. En op die manier ja, elkaar leren helpen als elftal. En dat was ja, toch wel redelijk snel een kenmerk van de Nederlandse elftal. En ja, Van Bommel was een van de voorbeelden die Van Marwijk daarbij noemde. Toen Van Marwijk hem weer bij Nederlandse elftal haalde, toen zei Wesley Sneijder in een interview in de pers van, nou, leuk dat die Mark van Bommel weer bijkomt bij de Nederlandse elftal, maar wij hebben geen Van Bommel nodig in Oranje. Want nou, we kunnen het prima zonder hem en het is eigenlijk overbodig dat hij terugkeert. En ja, Van Marwijk zag dat eigenlijk binnen een week of twee, drie dat Van Bommel en Sneijder weer met elkaar gingen spelen. Dat de beste vrienden waren en dat Sneijder op een gegeven moment door had. Hey, doordat De Jong en Van Bommel achter mij staan, zoals hij op een gegeven moment ook bij Inter in deze periode in zijn carrière twee controleurs achter zich had, ja, kan ik ja, verdedigend af en toe mijn mannetje laten lopen en kan ik meteen aanspeelbaar zijn op het moment dat Oranje de bal wint. Komen de buitenspelers, wat op zich ook een interessant element was, komen we ook terug bij die linksback van Rusland op een gegeven moment. Nou, wat Van Marwijk daar zag, was eigenlijk dat wat Nederlandse teams traditioneel gezien doen, is
ja, heel hoog druk proberen te zetten. En eigenlijk man tegen man een tegenstander vast proberen te zetten. En hij zei redelijk snel bij de Nederlandse elftal, nou, we hebben niet de verdediging om dat te doen. Dus wij gaan helemaal niet op deze manier spelen. We gaan eigenlijk met z'n allen, ja, iets verder terug. Zo rond de middenlijn gaan we de tegenstander opwachten. Op die manier ruimte voor onszelf creëren op de counter. Maar ook onze verdediging beschermen. Omdat we gewoon weten dat het niet de snelste spelers zijn op deze aardbol. Nou, met Kuyt als een van de buitenspelers heb je natuurlijk ook een speler die makkelijk die meters kan maken. Nou, op de andere kant stond in eerste instantie ook vaak van Persie. Maar als Robben fit is, is dat natuurlijk een fantastische speler daarvoor. Van der Vaart heeft ook veel op de vleugel gespeeld in die periode. En hij zei redelijk snel tegen Robin van Persie, hey, jij bent mijn eerste spits, want jij bent completer en beter dan dat Klaas-Jan Huntelaar op dat moment was. Omdat jij meer, ja, echt als een aanspeelpunt kan fungeren om, ja, onze aanvallen aan op te bouwen. En wat eigenlijk de truc was volgens Van Marwijk in die periode was, ja, niet achter een back aanlopen die op een gegeven moment dan hier die linksback van Rusland die er continu overheen komt. Nou, dan ga je niet achteraan lopen. Nee, wat je probeert te doen is, ja, je zo te positioneren. Dus dan ga je bijvoorbeeld als buitenspeler hier staan, dat de keeper van de tegenstander geneigd is op een gegeven moment, ja, op te gaan bouwen via die back. In plaats van dat ze eigenlijk via het middenveld of via de centrale verdedigers opbouwen. En dat ze op een gegeven moment, ja, op die manier tot opbouwen komen. En dat dan die back eroverheen gaat en dan die buitenspeler erachteraan. Nee, die buitenspeler hoefde er niet achteraan. Omdat ze eigenlijk die back hier in balbezit dwongen. En op die manier, ja, met het hele elftal in die ruimte konden gaan spelen. Die ruimtes konden gaan bespelen. Het moeilijk konden gaan maken. En een beetje richting de bal kantelen. En door op deze manier, ja, te verdedigen, op deze manier te organiseren, was met name defensief dit Nederlandse elftal echt ontzettend solide. En op het moment dat ze de bal wonnen, ja, daar werd ontzettend veel op getraind, vertelde Van Marwijk. Dat dan zo snel mogelijk, ja, eigenlijk de paaslijn naar Sneijder gezocht werd. Nou, dat was de afspraak dat vervolgens voor Persie zich, ja, kort kwam aanbieden om eventueel een kaart te kunnen geven. En dat dan de twee buitenspelers, ja, continu, ja, deze sprintbeweging maakten richting de spitspositie die op die manier voorkant kwam te zijn. Zodat Sneijder, ja, opties had om meteen diepte te zoeken. Want hij wist, Sneijder is tweebenig. Die kun je altijd in de dekking aanspelen. Die kan zich altijd een van die twee kanten toe opendraaien. En als dan Robben begint te lopen, als dan Kuyt begint te lopen, als dan El Diego Elia vanaf de buitenkant begint te lopen, ja, dan kun je die bal geven en dan haalt de tegenstander hem ook niet meer in. Nou, dit was een fantastisch verhaal geweest als in die finale. Toen eigenlijk precies dat gebeurde waar het Nederlands elftal iedere training aan werkte met Van Marwijk. Namelijk die paas op Sneijder en dan die buitenspelers die beginnen te lopen. Dat was precies wat er gebeurde bij die kans van Arjen Robben in de finale. Waar hij op een gegeven moment alleen op Casillas afgaat. En dat dan Casillas die bal pakt. Sterker, er was nog een kans in die finale waar eigenlijk nog een keer hetzelfde gebeurt. En dat op een gegeven moment Pujol een lichte overtreding maakt op Robben. En dat Robben doorloopt. En dat uiteindelijk net niet die kans uitkomt. Maar dat waren wel situaties waar dit Nederlandse elftal eigenlijk, ja, continu opgetraind had, continu aan gewerkt had, die paas op Sneijder en dan, ja, lopende mensen, zodat Sneijder meteen diepte kon zoeken. En dit Nederlandse elftal was een van de eerste Nederlandse elftallen wat, ja, ook echt extreem gevaarlijk en extreem doelgericht was bij, ja, balwinst. En dat ook heel goed was in het als collectief verdedigen, niet alleen op de helft van de tegenstander, maar ook eventueel, ja, wat verder terug als dat noodzakelijk moest zijn. En we hebben natuurlijk ook met Van Marwijk gehad over die finale van goal. Ja, wat was nou uiteindelijk het plan in die finale en hoe heb je dat nou uiteindelijk aangepakt en hoe kijk je daar op terug? En wat wel een interessant element was wat Van Marwijk benoemde in die finale is een plannetje wat hij eigenlijk had bedacht met Robin van Persie. Want, nou, wat hij had gezien is dat Piqué en Pujol stonden centraal achterin bij Spanje op dat moment. Nou, ze hadden natuurlijk een heel goed voetballend middenveld. En Pujol en Piqué kunnen allebei, ja, prima opbouwen. Maar hij zag toch van Pujol is aan de bal net wat minder. Dus wat hij probeerde was eigenlijk van Persie, ja, vol op Piqué te zetten. Waardoor Pujol eigenlijk voortdurend aan de bal kwam in die finale. En je zag dat Spanje, ja, het met die tactiek van de Nederlandse elftal toch wel heel erg moeilijk had. Dat continu Pujol aan de bal kwam. En dat dan de vraag was, ja, hoe komen we nu verder en hoe komen we uiteindelijk richting het middenveld? En daar kwamen ze eigenlijk niet echt onderuit. En een van de dingen die Van Marwijk benoemde als zijnde van, nou, wat bepalend was voor uiteindelijk de uitkomst van die finale, was dat redelijk snel zowel De Jong als Van Bommel, De Jong natuurlijk met die bizarre kraattrap,
dat die een gele kaart kregen, waardoor Oranje net wat minder agressief uiteindelijk op het moment dat Puyol de bal kreeg en een van die middenvelders werd in de dekking aangespeeld. Ja, dan konden ze in eerste instantie heel erg agressief zijn met Van Bommel die er meteen opduikt, De Jong die er meteen opduikt, Van Bommel die dan de ruimte in zijn rug dicht, Sneijder die daar ook in meedoet. Nou, Robben die natuurlijk half gaat staan om eventueel in deze ruimte te kunnen komen bij balwinst. Ja, daar had Spanje heel veel moeite mee, maar zodra die beide spelers geel hadden, moesten ze toch noodgedwongen wat conservatiever gaan spelen. En dat hielp uiteindelijk niet met de manier waarop dat Nederlandse elftal in die finale uiteindelijk ging spelen. Waardoor het net wat minder agressief werd en dat uiteindelijk Spanje misschien toch wat meer in zijn positiespel kwam. Helemaal nadat op een gegeven moment John Heitinga zijn tweede gele kaart had gekregen en Oranje door moest met 10 man. En het toch allemaal net wat kwetsbaarder werd achterin. En dat uiteindelijk die goal valt. Mede omdat bijvoorbeeld Van Bronckhorst ook, die was oud. Die was op een gegeven moment moe in die finale. Moest vervangen worden door Braafheid. Op een gegeven moment toen hij tegen rood had gekregen, kwam Van Bommel centraal achterin te staan. Hij heeft op een gegeven moment Van de Vaart ingebracht als een van de controlerende middenvelders. Nou, dat is misschien ook niet de plek waarop hij het beste functioneert. Zeker niet als je met 10 man kwam te staan. Dus er waren wel elementen te benoemen in die finale die het allemaal wat minder succesvol maakten voor het Nederlands elftal. Maar eigenlijk die hele weg ernaartoe was een gigantisch succesverhaal. Want eigenlijk iedereen binnen dat team wist wat zijn taken waren, wat ze ook moesten doen om elkaar goed te kunnen laten functioneren. En dat gaf ook wel een interessant inkijkje in hoe dat nou gaat tijdens zo'n toernooi. Een van de elementen die Van Marwijk benoemde als belangrijk, maar wat op een gegeven moment Van Bommel ook wel benoemde, was dat die spelers die waren ook hier enorm mee bezig. Dus ze wisten, oké, wij spelen dit systeem en wij weten binnen dit systeem hoe we het moeten uitvoeren tegen verschillende systemen. En ze gingen ook echt kijken met elkaar naar, hey, hoe speelt de eerstvolgende tegenstander? Dus een van de dingen die op een gegeven moment gebeurde was, Nederlands elftal wist, in de kwartfinale spelen we tegen Brazilië. En een avond voor die wedstrijd zat het hele Nederlands elftal eigenlijk in de gym met elkaar in de sportschool. En dan zaten eigenlijk bijna alle basisspelers daar bij elkaar. Dus dan hebben ze aan Philip Cocu, toen de assistent, gevraagd van, hey, zet eens die hele wedstrijd op die Brazilië in de achtste finale speelde tegen Chili. Dan kunnen we een beetje kijken hoe zij spelen en wat wij daar tegenover kunnen zetten. Dus toen ging het hele Nederlands elftal kijken naar Brazilië. En dan zagen ze dingen gebeuren. Gingen ze het op een gegeven moment terugkijken. Gingen ze nadenken over, goh, wat zetten wij daar nou als Oranje tegenover? Nou, in de eerste helft ging dat natuurlijk helemaal niet goed tegen Brazilië in die kwartfinale. Nederlands elftal werd weggespeeld. Kwam 1-0 achter. Op een gegeven moment red Stekelenburg op schitterende wijze een schot van Kaká, waar het eventueel 2-0 had kunnen worden. En dan einde verhaal. En dan vertellen ze ook over hoe dat ging in de rust, dat Bert van Marwijk zijn spelers heel erg benadrukte van, Brazilië is nu heel erg bang voor ons. Ze hebben eigenlijk nagelaten om deze wedstrijd te beslissen. En nu kunnen wij er eigenlijk op en erover. En tegelijkertijd speelt daarin toeval ook altijd een rol. Dus bijvoorbeeld over die goal die Sneijder daar uiteindelijk maakt uit de corner met zijn hoofd, vertelt van Marwijk, we hebben heel veel getraind op spelhervattingen. Dat was eigenlijk het pakje aan van Frank de Boer en Philip Cocu, de assistenten. En er waren allerlei varianten uitgedacht, ook varianten uitgedacht tegen Brazilië. Maar Wesley Sneijder mocht niet op die plek staan waar hij uiteindelijk stond, waar hij die bal binnenkopte. Dus wat dat betreft is ook altijd, de trainer heeft een heel plan uitgedacht. En uiteindelijk op het veld maken toch de spelers de beslissingen. En kun je op een gegeven moment een doelpunt maken wat alleen maar tot stand komt omdat Wesley Sneijder zo eigenwijs is om op een plek te gaan staan waar hij eigenlijk niet moest staan. Om daar uiteindelijk dat doelpunt te maken. En maar wat leuk is aan zo'n gesprek met Van Marwijk is dat je een inkijkje krijgt in het hoofd van de trainer over waar die nou mee bezig is, wat nou trainingsvormen zijn waarmee die dit uiteindelijk heel erg tastbaar maakt voor zijn spelers. Dus een van de vormen die hij heel veel deed was een vorm waarbij de centrale verdedigers en de twee controlerende middenvelders op een gegeven moment een paas moesten gaan geven op Wesley Sneijder tussen de linies en dat van daaruit beweging moest komen richting die spitspositie, zoals Sneijder opties had. Nou, dat is een van de trainingsvormen waar ze continu aan werkte. Maar ook dat verdedigen als collectief, met elkaar die ruimtes afschermen. Dat waren allemaal dingen waar hij vanaf het begin af aan mee bezig was. Die ene speelwijze heeft hij er heel erg ingeslepen, waardoor Oranje vanuit één systeem in staat was om te reageren op eigenlijk alles wat tegenstanders deden. En
dat maakte dit team ontzettend succesvol. En dit had zomaar de eerste Nederlandse wereldkampioen kunnen zijn als een van die twee kansen die Rob uiteindelijk kreeg in die finale afgerond waren, in plaats van dat het net niet goed ging. En Van Marwijk heeft een mooi inzicht geboden in hoe je uiteindelijk het team voorbereidt op weg naar zo'n finale. Uiteindelijk voorbereidt op een groot toernooi en uiteindelijk ervoor kan zorgen dat de zwakheden van de ploeg, hoe die op een gegeven moment gemaskeerd kunnen worden. Dus hij wist, oké, die verdediging is slecht. Nou, dan moet ik twee spelers daarvoor zetten die in staat zijn om die verdediging te beschermen. Maar hij wist ook, wij hebben wapens waar eigenlijk alle teams in de wereld bang voor zijn. Dus wij hebben de snelheid en de individuele acties van Arjen Robben. We hebben Wesley Sneijder die tweebenig is en die iemand in de diepte kan lanceren. We hebben Van Persie, een meevoetballende spits. En hij wist, met die drie wapens, als ik daar een team omheen bouw en ik ben in staat om die verdediging ook goed neer te zetten, dan kunnen wij iedereen in de wereld verslaan. En als dat Nederlands elftal iets heeft bewezen tijdens 2010, is dat ze ook daadwerkelijk in staat waren om iedereen te verslaan. En dat heeft bijna uiteindelijk de wereldtitel opgeleverd. En ben je nou benieuwd naar het hele verhaal over hoe Bert van Marwijk zijn ploeg voorbereid heeft richting dat nog en uiteindelijk in de finale gekregen heeft. Lees dan vooral het hele verhaal in de VI Pro Special. Maar dit was in ieder geval tactisch gezien de kern van hoe dat Nederlands elftal het aanpakte. En hoe dat Nederlands elftal uiteindelijk de finale van het WK gehaald heeft.